deze bonte avondvlucht van 2013. Ik ben Max van der Neden, ik ben de kapitein van vanavond en dit zijn mijn stewardessen Giada, Olga en Angela. Om er vanavond een geweldige avond van te maken heb ik als eerste nog wel een paar huisregels voor u. Graag de telefoons allemaal uit en de sigaretten gedurende de avond in de zak. Dan om het ook allemaal veilig te laten verlopen zijn de nooduitgangen daar, daar en daar. U heeft misschien al gemerkt dat uw stoelen allemaal aan elkaar zitten. Dat is ook niet om u te pesten, maar dat is ook uit veiligheidsoverwegingen. We gaan er natuurlijk vanavond optimaal van maken en daarom is hier al onze eerste act, Mixterious. Graag een naderend applaus. Love is found, or love's gonna get you down. Sing it! Sounds too hard, lollipop, or love's gonna get you down. Sounds too hard, lollipop, or love's gonna get you down. Say love, say love, love's gonna get you down. Say love, say love, love's gonna get you down. Wij zullen laten zien hoe het echt moet. Let's remix this shit. It's like, people, are you ready? Don't shit brave, and as we go over 82 when I look at you like this shit crazy. Fall so hard, this shit weird. We ain't even Pope be here. Fall so hard since we here. It's only right that we be fair. Psycho, I'm liable to go Michael. Take your pick, Jackson, Tyson, Jordan. Get married at the mall. I said, look, you need to crawl for your bar. Come and meet me in the bathroom style and show me why you deserve to have it all.